Voor het Amsterdamse Hilton Hotel trok een crèmekleurige Rolls-Royce iets meer dan gewone aandacht. De kostbare wagen, die zelfs voorzien is van televisie, behoort toe aan het meest besproken echtpaar van het jaar. De bewierookte Mr. en Mrs. Lennon, oftewel Beatle John Lennon en zijn Japanse vrouw Yoko Ono. Ze hadden toen die eerste dag daar, ja, daar was wat de hele wereldpers was daar in het hotel, want dan hadden ze een persmoment en dat ze daar in die witte pyjama's op dat bed zitten. En toen was het druk, maar daarna zou het slot erop gaan, dan was het persgebeuren voorbij en dan zouden ze daar met z'n tweetjes een hele week blijven. Ik denk gewoon proberen of ik een interview kan krijgen. Dus ik ging de volgende dag toch naar dat Hilton Hotel. En ik zei van ja, het zou mooi zijn als ik even vandaag toch bij John Lennon en Yoko Ono zou kunnen zijn. Oh, daar hoeft u niet op te rekenen, want dat was gisteren, dat persmoment. En ze zijn nu verder closed in afzondering en niemand erbij. We intend to stay in bed for 7 days and then leave. Goed, ik denk, ja, in de journalistiek moet je niet snel opgeven. Dus ik denk gewoon wachten. En de dag is nog lang. Ik bestelde maar weer een kopje koffie. En ik bleef daar maar zitten. En uren en uren. Kessels wachten werd beloond, want uiteindelijk mocht hij toch op audiëntie komen bij de grote John Lennon. Het werk aan de wereldvrede werd even opgeschort en ik kon komen. En ja, even later zat ik daar op dat enorme bed daar. En we hebben daar 3 kwartier als fans heel gezellig over de muziek van Bob Dylan zitten praten, over de binnenrijm van een prachtig nummer als Like a Rolling Stone. Hè? Once upon a time, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call, say beware doll, you're bound to fall. Ik viel vrij snel uit mijn rol van, ik ben hier om over John Lennon te schrijven en over de Beatles en over hem verder. Maar het was, ja, wat dat betreft ging het eigenlijk helemaal mis. Maar hij had het een heel prettige conversatie gevonden. En ik ook. En het was dus eigenlijk voor mij heel dubbel. De ontmoeting leerde Kessels als nog niet afgestudeerd journalist 2 belangrijke lessen. 1. Wachten loont. En 2. Je moet wel de goede vragen stellen. Ook bij John Lennon.